Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. We straks praten over Shaky Sam, vooruitblik op Into the Grave. En we gaan muzikanten hier, onder oren Martin Fonsen, de pianist, Marmutsja Orchestra en de band The Security.
Ja, wauw. Wat een manier om Noorderwind mee te beginnen. Intrigerend en al je te zien op City Proms. We praten straks nog even met hun. Marmucha Orchestra. We beginnen naar wat oren muzikale klanken. Want dit is het weekend van Into the Grave. Ja, uit mei alweer weer. Verschillende podia, hoe 3 dagen verdeeld. En Paul van Berlo. Ja, we hebben even nu de organisatie wij Luke kennen. Wat het natuurlijk al iets smaller ook dit soort dagen. Paul, hoe is het? Hoe staat het ervoor met Into the Grave? Nou, op zich goed. Lekker. Ik ga ervan uit dat alles staat nu. En dat als ik daar zo meteen heen ga, dat het dan bijna los kan. Ja, je had na de COVID alweer wat meer festivals dingen. Maar dit is het Grutte waar jullie oud. Ja. Hoe viel dat? Ja, eigenlijk als vanouds toch wel. Weet je wel? Dat, ja, je rolt zomaar weer terug alsof er nooit COVID is geweest. Ja. En je hebt er gewoon zin in. Ik heb er gewoon zin in, weet je wel. Dus ja. Wie dreig of net dreig om acts te boeken dit keer? Want je hebt natuurlijk je hebt nog een product met internationale acts. Die maar correct op tournee wijzen. Het in en al verschilt ik nog steeds van de oren. Dus hoe dreig wie deze puzzel eigenlijk? Nou, die puzzel was vooral eigenlijk het doorschuiven van artiesten. Want, ja, hier hebben we nog een productcontract in lezen dus. Ja, en het is eigenlijk niet eens zo dat je verplicht bent om dat te doen. Het is meer zeg maar een soort common courtesy dat je zegt van ja goed, het festival is afgelast in 2020. Willen jullie dan in 2021 komen spelen? Nou, de meeste bands zeggen dat is goed. Dus dat plan je dat in. Sommigen die weten al dat ze niet kunnen. Dus daar zoek je dan weer nieuwe voor. Nou ja, dan wordt het 2021 weer afgelast. Dus dan schuif je nog eens een keer door. Ja, dan vallen er weer een paar bands af en die vul je ook weer in. En dan ja, op het eind vallen er ook alweer een paar bands af. Eén band die ik graag had gezien, Spirit Box. Ja, die kregen het logistiek niet rond vanwege de Brexit. Want ze moesten dan zeg maar, morgen denk ik in Leeuwarden zijn en zondag in Engeland. Nou, dan moesten ze hadden al te weinig busjes en dan allemaal gedoe. Dus ja, nou ja, een Oekraïense band die niet kan komen om overduidelijke redenen. Ja. Ja, dus, maar ja, het is altijd een puzzel. Ja. Ja, maar de puzzel is slagen, want het festival is los. Daar gaat het even om. Ja. Ja, een heerlijk programma, maar ik zie ze en breed programmeerd werden. Nou ja, je probeert natuurlijk met zo'n festival. Daarom is het ook 3 dagen. Dan hebben we ook 2 podia. En mensen zeggen wel eens van ja, we begonnen ooit met 1 podium, maar 1 dag. En dat is ook leuk. Maar je hebt ook een ambitie dat je wil graag allemaal bands neerzetten, leuke bands en verschillende stijlen. Ja, dus dan doe je op een gegeven moment een extra dag. En nou, toen we op een gegeven moment een tweede podium konden doen, want dan kun je ook weer wat nieuwe talentvolle bandjes neerzetten. Hè. Daar heb je dan wat makkelijker plek voor. Ja, en zo dijt het dan een beetje uit. En nu spelen er volgens mij 34 bands. Ja. Gigantisch aantal, man. Ja, nou ja, ik wil er best nog wel een tentje bij. Want er is wel, zeg maar, sommige bands komen veel beter tot hun recht in een tent. Hè, als het donker is. Een black metal band. Ja, die kun je eigenlijk het best zien in een tent. Overdag in de stralende zon, dat werkt daar niet. Nee, want een jachtshows jost amper natuurlijk. Precies, en de sfeer. En sommige bands moeten het ook hebben van de sfeer. Een beetje duistere sfeer. En dan kan het beter in een tent. Nou ja, dat hebben we daar niet. Nee. Dus als dat nog wel kan, dan doen we er gewoon nog een podium bij. Doe denk dus alweer een uitbreiding? Nou, ik denk waar ik vooral eigenlijk aan denk is dat laten we eerst deze keer maar even doen. Ja. Maar waar ik wel aan denk, we hebben het wel eens eerder gehad over dat ik wel graag naar een andere plek wil, omdat nou ja, de binnenstad is natuurlijk hartstikke tof, maar het brengt ook een boel gedoe met zich mee. Met omwonenden en ondernemers omheen. En het afzetten. Kijk, Waldrook was dat makkelijk. Je hebt gewoon een weiland, je zet er een hek omheen. Ja. En dan kun je lekker gaan opbouwen. Dat is in de stad natuurlijk heel anders. Ja. Nou goed, dat is toekomstmuziek. Nou, deze editie van Into the Grave. Een naam die mij opvolgt, Peter Pan Speedrock. Ik bedoel, volgens mij ben we beide fan. Jazeker. Vrienden stoppen en we bij elkaar kwamen. Dat is best zo'n band als Stinks. Ja, maar die moet ik er gewoon bij hebben. Nou ja, het zijn vrienden van me. Weet je, dus toen ze gingen spelen weer. Nou ja, toen zei ik natuurlijk van, nou ja, komen er meer shows? En ze zeiden, ja, we willen een paar shows maar. En ik zei, nou ja, komt er dan ook een show in het noorden? Ik zei, want anders wil ik die wel Into the Grave doen. Nou, dat vonden ze een prima idee. Dus dat is de enige show ook die ze gaan doen in het noorden. Ja. En ja, ik heb er wel zin in. Ja, me too. Ja. Dus ik zie jou daar vanavond ook, begrijp ik? Absolutely, ja. Okay, Peter Pan, zeker weten. Van welke acts, meest even schaamteloze reclame, meidje, maar het meest vooral komen nog?
Ja, weet je, de leukste bands vind ik eigenlijk altijd de kleinste bands. Die ook beginnen. Dus vandaag beginnen we met Toxic, wat al een hele oude band is natuurlijk. Maar dat is wel de eerste band die opent. Maar bijvoorbeeld ook morgen met Enforced is gewoon hartstikke leuk. En op zondag Space Chaser, dat was mijn nummer 1 LP van het afgelopen jaar. En dat is ook de openingsact. Dus eigenlijk moet je er gewoon bij het begin af aan zijn. En al de bands spelen om en om. Dus je kan ze alle 34 zien als je wil. En nou ja, dan kun je ook maximaal genieten van het mooie weer en van het koude bier. Dus ja. Heavy metal. Precies. Hartstikke mooi. Succes. Dankjewel. Is he black? Vroeg de blinde, donkere Amerikaanse bluesmuzikant Sonny Terry toen hij Shaky Sam voor het eerst hoorde spelen. Een groter compliment was ondenkbaar voor Frieslands bekendste bluesman, die lange tijd werd gezien als de opvolger van QB and the Blizzards. Was het zijn koppigheid die een doorbraak naar een groter publiek in de weg stond? Want compromissen sleutelen deed hij niet aan. Van nieuwe muziekstromen moest hij ook maar weinig hebben. Shaky Sam speelde de blues en was de blues. En dit zit op de achterkant van een boek dat inderdaad Shaky Sam's kreun is. Sjoerd de Boer. En de broer van Shaky Sam, Jan Vlietstra, is hier rijk. Want, leef eerlijk wijze, Shaky Sam's achternaam weer Simon Vlietstra. No? Simon Vlietstra, ja. Ik begin eerst met mijn broer Jan. Ja. Het is al een tijd vriend dat hij verstoor. 41 jaar. Ja. Mist hem nog volgens. Alle dagen. Ja? Ja. Wat voor persoon wie hij voor daar?
Nou, ik heb toen eens een keer in een documentaire gezegd, het leek rek op een berg. Want als er maar een kop trok, dan liep je vooruit, dan trok ze maar een sleutel, liep je achteruit. Dat was helemaal raar. Dwarsbongel 2.0. Ja, maar dus. hij was eigenzinnig man, er sloot inderdaad geen compromis. Nee. Maar van broer tot broer wel een goede bon. Oh ja, hartstikke best. Ik ben natuurlijk een aantal jaren uit geweest. Ja. En dat staat volgens mij ook wel, had Sjoerd zijn huurwerk goed een, het staat wel in het boek. Maar ja, dat is een mindere periode, maar later is het hartstikke best gaan. Ja. Ik ben vaak met hem met de Rodi. Ja. De boel opbouwen en tillen, dit en dat, en autorijden. Ja, het was altijd wel gezellig. Mooi dat er een boek is, nou. Ja, prachtig. Ja. Ja. Eerbetoon. Ja, het is een hele. Ik denk dat Sjoerd zijn huiswerk goed een heeft. Ik moet het nog lezen. Maar ik vind het wel prachtig dat er na zoveel jaar nog zoveel belangstelling voor zijn muziekcarrière was. Ja. En ik heb hierheen gereden in een auto en dan luister ik even naar Cuby. Maar dat was ook een maat of een goede kennis. Heel andere stijl. Heel andere stijl, maar ook prachtig. Heel veel bluesstijl meer mooi. Alleen die van Sim vond ik de beste. Ja, correct. Sjoerd, schroer van dit boek hoe Shaky Sam. Schroer, docent en muziekliefhebber. Ja. In willekeurige volgorde? Ja, volledig. Ja, hè? Ja. Maakt niet uit. Ja, wij in Friesland kennen Shaky Sam. En ik denk de bootnek wel in de blueswereld nog steeds. De namen die gongen ze toch best nog wel wat omheen. Hoe kwam het toe bij Shaky Sam te loon? Ja, nou ja, als je in Friesland geboren wordt en opgroeit in Dokkum, dan in de jaren 80, dan zit je eigenlijk midden weer in een soort van blues-explosie. En dat gebeurde toen ook. Mijn broer die had een bandje, die speelde de covers van Shaky Sam. En dan kom je het vanzelf tegen. Ik liep de kamer binnen. Dit is mijn eerste, zeg maar, kennismaking met Shaky Sam. Er zat een of ander vaag bandje in het cassettedek en ik wist niet wat het was. Nou, het zal wel weer leuk worden, want er zat al het blues in. Dus ik druk op de knop en dan komt een authentieke country blues komt er uit. En dan deed mijn broer altijd een spelletje. En dan zei hij van, we moesten altijd raden wat de zwarte blues was en wat de blanke blues was. En de blanke blues was altijd minder. Hè? Inmiddels denk ik van, nou, dat ligt wat dichter bij elkaar dan we toen dachten. Maar ik zei, ja, dat is donkere blues, dat is Amerikaans, dat is authentiek. Dat is, nee, die komt uit Franeker. Nou ja, dan valt je bek los. Dat is natuurlijk prachtig. En daar begint het natuurlijk af van, wat was dit? Nou ja. En dan kom je ook nog eens een keer met dat bleek dan later, dan ken ik die muziek al. Toen bleek ik in de klas te zitten op de middelbare school met de zoons van David Gardeur, de pianist van de band. En dan kom je daar thuis en die heeft altijd mooie bandverhalen. En ja, dan hoor je ook de vervelende kant, hoe het afliep. En dat verhaal, dat neem je natuurlijk ook mee. Ja. Jaren later dacht ik, eigenlijk wil ik dat verhaal nog eens een keer weten hoe dat nou echt zat. Nou ja, vandaar. Koest alles wat opjip je of win er wel wat dwarm dicht intussen? Het doet een meestelijk verhaal. Hè? En de ene is de hele jippen oren en de oren vindt dat soms moeilijk. Hè? Nee, ik begon bij David dus. En die had nog wel heel veel namen. En die had ook nog wel heel veel contacten. En dan via kom je bij Jan terecht. En dan heb je al twee personen die heel veel weten. Maar er gingen ook wel dingen. Er gingen mis. Jan Dijkstra bijvoorbeeld. Daar heb ik nog wel eventjes mee aan de lijn gezeten. En die stierf tijdens het proces van het schrijven van het boek. Niet meer kunnen spreken. En dat geldt ook voor Klaas van Meulen, de mondharmonica-speler. En dat is wel heel erg jammer. Want Klaas van Meulen met name, die speelde in een duo. En daar had ik nog wel wat vragen over. Dus ja, dat is dan jammer. Ze komen wel ter sprake hoor. Maar ja, niet de persoonlijke verhalen van hem. Via vrienden kom je dan wel weer ergens achter natuurlijk. Maar ja, dat is dan maar zo. Maar ik denk dat het verhaal redelijk volledig is. Maar ja, ik kan ook zo wat plekken aanwijzen. Laat de lezer maar gewoon bepalen of het zo is of niet. Krijg vast wel eens een mail en dan komt het misschien nog eens weer bij Daarom leggen we het op de stapel en dan voor de volgende editie. Broer, weer muzikant, eigenzinnig. Ja. Hoe hier hij dat met orenmuzikanten? Want ja, alleen dat spelen is soms leuk, maar je speelt als bluesman graag met een band. Ja. Wie dat ingewikkeld of juist net? Wie hij op het muzikale met weer heel makkelijk misschien? Of nee, niet. Echt net. Wat ik al zei, compromissen sloten niet. Het moest niet anders. Ja. Dat weet ik ook van zijn korte carrière bij Battlehouse. Daar kreeg hij niet de ruimte die hij eigenlijk heeft. Met Tineke Schoenmaker en dergelijke ook een hele goede band. Ja. Alleen hij had het prachtig mooie nummers gespeeld, mondharmonica met name. En ja, op een gegeven moment komt er een plaat uit en dan hoort je foto op te staan, maar die heeft ze eraf gehaald. Ja. En dat zijn dingen die ik dus niet begrijpen. En dat neem ik ze nog steeds kwalijk. Ja. Nou, hij speelde er zeker wel op. Ja, maar jouw gewoon dat er spanning zit en zie je het. Ja, het moest niet anders. Nee. Simon was heel eigenzinnig. We spelen de blues, zoals ik het wil en niet anders.
Wie de familie Vlitstra blues-minded of had hij het ergens oors bij hellen? Nou, mijn vader was meer een mansje van Jantje Koopmans, Rode Rozen voor jou gekozen. Dat totaal geen Oh jee, verstand van. ja. En de huilende zigeunerjongen. Ja, nou, mijn moeder was heel muzikaal. Mijn zusje Wilke kon ook heel mooi zingen. En broer Simon, ja, die had het hem zelf aanleerd allemaal. En, Maar kocht er LP's dan? Of stiet er een radio ergens te draaien met hij blues? kocht wel LP's. En ja, ik heb ze allemaal bovenop zolder liggen. Ik wil 200 LP's hebben. John Lee Hooker, B.B. King, Lightning Slim Hopkins en noem ze allemaal maar op. Terry en allemaal, die had hij allemaal. En daar maakte hij zelf zijn eigen keuze uit van nou, dat vind ik mooi of dat vind ik niet mooi. Ja. Er wie nog programma's? Nou ja, sommigen leven net meer, maar voor de rest koest het verhaal Sjoerd wel aardig delf zetten dus. Want is dit vooral een levensverhaal of een muziekverhaal? Of is het een combinatie? Nee, een combinatie. Ja, het begint met ook even de geschiedenis van de familie speelt er een rol in. Nou, is dat de achtergrond, hè? Dus, ja, achtergrond. Maar het gaat met name om muziek. Er staan teksten in, er staan verslagen van concerten. Hij heeft een aantal keer bij Session speelde hij. Nou, dat is prachtig om te reconstrueren, want die opnames zijn er nog. En er worden ook gesprekken gevoerd. En soms zijn ze hilarisch. En dat kon ik niet laten om dat even op te nemen. Dus dat is, dan moet je het vooral gaan lezen. Dat is echt heel leuk. Wat vind je van hem het muzikale hoogtepunt? Wat was zijn beste periode? Nou, hij is een keer derde geworden heel aan op een of ander festival. Of een bekend festival, maar een muzikale hoogtepunten. Ja, hij is Wie hij populair bij het publiek? Ja. Maar bij het grote publiek of met echt het Lietse bluespubliek? Meer het kleine bluespubliek. Ja. De liefhebbers is. Ja, echte liefhebbers. En, ja, we hebben overal in Nederland heel veel gespeeld, in Duitsland en dergelijke. Dus ook daar wordt het altijd wel goed ontvangen. We hebben 1 keer een grap gehad in Apeldoorn, geloof ik. En die man die had Simon boekt solo. Ja. Maar ja, die had er een verkeerd publiek. Maar het waren Beatles-fans en geen blues-fans. ja. En nou, dat ging helemaal niet goed. En toen had Simon toch zich verleiden laten door een stukje van de Beatles te spelen. En zo. Maar hartstikke leuk en aardig. Ik heb me scheel ergerd. Maar het eind van de rit, die man die ook nog niet betalen. Want het publiek was niet tevreden. Nee. Ja, maar ik zei, vriend, door heeft de verkeerde muziek uitzocht bij dit verhaal. Ik zei, moet alleen betalen. Uiteindelijk heb ik hem toch op een redelijke manier overreden om toch even te betalen. Dat is lukt. Maar daar was Simon niet blij mee. Nee. Komt op een gegeven periode, dan gaat het net goed met hem. Nee. En het is ook net goed eindigen. Nee. Hij had hem zelf te kwart in. Ja. Hoe moeilijk wie dat? Want wie is toen nog bij hem? Hier is toch contact met hem? Ik heb wel 100 keer met hem praten, maar 101 keer dan mislukt dat een beetje te laat. Ik was nu te laat. Ja. Zeg ze toen kom? Nee. Dat net. Nee. Ik vraag me nog altijd af van waarom. Ja. Maar hij wil redelijk zwierig gewoon, toch? Dat kon hij wel wezen, ja. Maar aan de andere kant is het ook een hele luchtige kant. Maar ja, dat willen we krijgen, antwoord krijgen we nooit. Nee. Nooit. Nee. Dus die gek praktiseren, maar dat geeft allemaal niks. Je moet verder. Ja. Hij doet het net, maar hij is wel een beetje zijn legacy, zijn Nederlandskip om het bewaken. Jack Bottleneck, hier in Friesland bij. Ja. Hij zou hier spelen, maar had een blessure. Dus helaas kon hij net komen. Hij is heel vol bij de presentatie van het boek. Hopelijk nog wel optreden. Hoe vies dat net alleen Jack, maar dat neem ik nog even als voorbeeld. Want die had zijn moelharten. Hoe vies het dat zijn Nederlandskip toch een beetje bewaren wordt op die manier? Nou, net alleen via het boek, maar ook via een muzikant. Ik vind dat prachtig. En Jack is niet de enige die de muziek van Simon speelt. Nee, precies. Ik ken Jack nou al een jaar of 3, 4 denk ik. En toen ik voor de eerste keer zag in Franeker bij een optreden, ik zei, dat weet niet wat ik ben. Nee, hij zei, dan moet ik dat weten. Ik zei, ik ben een broer van Shaky Sam, nou dat weet hem al. Ja. Want hier gek op die muziek, en laten we eerlijk wezen, de muziek had hem ook mede inspireerd om tot een andere levenswijze te komen. En dat had hij heel goed oppakt. En daar ben ik hartstikke blij om. Ja. Dat is mooi. Maar die Nederlandskip, net alleen het boek, maar ook muzikaal, trommuzikant, Jack is er in van, daar ben ik meer gelukkig. Ja. Dat vind ik wel belangrijk, dat Shaky Sam gewoon nog leven bloedt. En dan had ik het net nog Simon Vlitstra, maar Shaky Sam is de muzikant. Hè? Ja, maar dat is ook heel belangrijk. En ik is na 41 jaar komt er nog een keer een biografie van hem weer. Dat is toch wel. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Maar als Simon nou dit weet, dat is doen even een mooie. Ja, maar stiekem Boggerets. Ja, natuurlijk. Ik. En dan nog even de Blues Hall of Fame. Dat zou helemaal mooi wezen. Hè? Ja, zit dat erin? Nou, dat weet ik niet. Dat zou, misschien kijken ze nu. Hè? Deze nog. Ja. Het boek wordt snel een presenteren. Leidt het dan ook voort in de winkels, meen je? Of moet het online besteld worden? Nee hoor, in Friesland is het overal te krijgen. Dus via Van der Velde, die heeft overal kantoren, maar ook winkels. En het is overal in Friesland te krijgen. En anders natuurlijk ook via de andere bol.com en zo. Maar ga gewoon even naar die boekhandel. Dan roepen we er altijd bij. Ben ik helemaal met eens. Ja.
Prachtig boek, Too Busy to Be Blue. De biografie van Shaky Sam als mens, maar ook de muzikant wordt je wijdwijdig in beschreven. Heren, dank u wel. Graag gedaan. En laten we hopen dat zijn muziek en zijn nederlandschap nog heel lang leven bloed. En zeker dankzij dit boek. Ja, zeker. Dank u wel. Ja, wauw, wat een muzikanten. Hè? Ja, ze komen gewoon naar City Proms hier. Nog ongeveer oren weken en dan komen ze naar Ljouwt en dan zullen ze optreden. Marmucha Orchestra. Meestal ben ze mij volle meer, maar Joert dus, mijn marathon hier in de studio. En daar ben ik alleen maar blij mee. Ik zal even in het Nederlands, want dat versteer ze beter. Even over het orkest. Wat voor soort orkest is dit eigenlijk? Een orkest van diversiteit, vol met veel culturele muzikanten van allerlei verschillende culturen bij elkaar gekomen in Amsterdam. Dat betekent ook dat je alle genres met elkaar probeert samen te laten werken? Samen te laten, ik componeer en Avishai componeert en wij arrangeert opnieuw. Wij hebben we maken het nieuwe geluid, een nieuwe stempel, een nieuwe sound.
we creëren veel en dat is hem origineel. Want hoe groot is de groep eigenlijk in totaal? Want meestal spelen jullie met nog veel meer mensen, geloof ik, hè? Ja, eigenlijk we hebben wat je kan wel benoemen als op maat. We kunnen van 2 muzikanten tot 20 muzikanten. Hier, we waren met de 6, maar normaal gesproken we zijn met de 15. We hebben strijkers ook, we hebben behoorlijk groot ook blazerssectie. En uitgebreid ritmesectie. En we spelen allerlei stijlen van Arabisch, pop, klassiek, jazz. Alles smelt bij elkaar. Hoe krijg je dat bij elkaar? En dat moet je, denk ik, ook in elkaar schuiven, of niet? Kijk, grijze haar. Ja. Heel veel e-mails. We hebben ook natuurlijk een hele team. En het gaat allemaal over communicatie. Hoe wij communiceren met elkaar. We communiceren natuurlijk in Nederlands en Engels. Die Arabische kanon van muziek. Westers, Berbers. Alles door elkaar. Soms... Het is een even zoektocht van oké, begrijp je mij? Of is er echt een begrip? Maar tot nu toe, het is alleen maar aan het bloeien. Ja, gewoon, ja. We blikken een beetje vooruit op het City Proms Festival, want daar komen jullie ook te spelen. Ook weer in deze bezetting, of komen jullie dan met een grotere groep? We komen, Avishai, wat denk je? Ja, we komen eigenlijk met 19 muzikanten naar City Proms. Met Mehdi Nassouli, hij is een bekende Gnawa Malem. We gaan niet alleen Gnawa muziek doen, we gaan allerlei stijlen vanuit die Sahara-gebied. Ja, in Afrika. We gaan Malhoun, Andalusi, Gnawa, origineel, Arabisch pop. Klopt, 19 muzikanten, strijkerskwartet, 5 blazers, 3 percussiespelers, piano, gitaar. Wat feest. Wat een feest, hè? Ja, zeker op de grote podium daar. 25 juni bij City Proms. Tof, zijn jullie er absoluut bij. Toch even vragen, want hoe kom je bij zo'n orkest? Moet je daar auditie voor doen of kun je je gewoon opgeven? Want hoe ben jij bij dit orkest betrokken? Ik heb geen audities gedaan. Nee, gewoon weer... Ik heb, Oh, je hebt het omgedraaid. ja, het is omgedraaid. Hoe zeg je het in fris? Ja, omdraaid. Omdraaid. Ja, ik ben begonnen met mijn kwartet samen. Oh, begon met een kwartet. Ja, 4 mensen. En ik heb Avishai al 12 jaar nu samenwerken met hem. We hebben veel gedaan in Nederland, buitenland. En toch vullen we elkaar... we hebben een muzikale verbinding. We willen toch verder, we willen toch ontwikkelen. Hoe gaan we dat doen? Omdat hij komt uit Israël en ik kom uit Marokko. En we hebben die verbinding zo sterk samen. En we hebben toch bedacht samen, we willen toch verder. Ja, terecht bij Marmousha, Stichting Marmousha. En ik ben blij dat ik een eer om deze kans kreeg. En creëren, muziek, componeren en bloeien. Nog één vraag, wat betekent het, Marmousha? Marmousha is een plek, een dorp in Marokko. In noorden heet Marmousha. Dus Said is de directeur. Said Saleh is de directeur. Die 25 jaar heeft die stichting Marmousha opgericht. En die heeft die genoemd van zijn dorp. Dus wij zijn het Marmousha Orkestra geworden. En zij bent te gast in Noorderwind. Noorderwind live dus. Zij spelen nog een nummer en zij komen dus op het City Proms Festival.
Ja, mooie mix tussen, ja wat is het, klassiek, wereldmuziek, alles troggelkoor. En dat had alles te krijgen met dit festival. Want 22 juni, dus op een wijze, zet het alweer weer uiteen bij City Proms. Het had natuurlijk al even stil in verband met de COVID. En we hadden een wisseling van de wachthoorn. Een directeur hier en er kwam een creatieve directeur waarom. En beide binnen dames. En die ene dame zit je nou bij mij op de bank. Irma Kort, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Hoe is het om even met een algemene indruk te beginnen? Een draaiend festival, om dat oer te nemen. Hoe is dat? Nou, dit festival is fantastisch om over te nemen. Omdat, het koor op mijn molen... Het is een combinatie van topmuzici uit Nederland en het buitenland. En heel veel talentontwikkeling en amateurs die ook spelen. En zo'n prachtige mix. Dus, Wie is al aan next met het festival? Koersmeesken, had al eens in mei dingen? ik heb het nog nooit meegedaan. Dus ik ken het ook nog niet. Het was helemaal nieuw voor mij. Maar toen ik het zag, toen dacht ik wel van... Het is wel heel gaaf om te doen, ja. En alles moest weer een beetje op gang komen. Hè? Ik bedoel, het had natuurlijk 2 jaar stil vanwege de COVID. Zo'n organisatie, maar erin echt, het moet weer wat loskomen. Hè? Kost dat merken onder vrijwilligers en de yield-shitters, et cetera? Nou, iedereen had er heel erg veel zin in. Dus dat was echt super. Ja. Wat wordt het dit jaar? Welke vingerafdruk doe je toe als creatief directeur? Door de week is er heel veel voor jongeren, voor scholen, voor kinderen. En in het weekend gaan we een prachtig klassiek concert in met het NNO en een Caribisch concert. En dan sluiten we aan bij Free Hiri Hiri van Pier 21. En op zaterdag is er echt een jongerendag. Dus daar kan de jeugd komen. Allerlei masterclasses volgen. Ook als je geen instrument bespeelt kun je muziek maken met planten en met robotjes. Dus iedereen is welkom. Ja, en ik zeg zelfs hem bijvoorbeeld, er wordt een cursus doen in Ableton. Nou, de meeste mensen zullen net weten wat het is, maar dat is echt state of the art en moderne software om muziek mee te maken. Maar horen we je mogelijk echt inderdaad net alleen in de jeugd, maar echt een nieuwe technieken naar een festival, hè? Ja, het is een geweldig programma en daar kun je muziek mee produceren. Dus je kunt je eigen tracks maken en je kunt dat combineren met live muziek. En dat is eigenlijk wat Ties Mellema en Barrierius doen in hun project Peaks. Zij gaan ook spelen. Dus je kunt de workshop overdag volgen bij ze en je eigen muziek produceren. En dan 's avonds luisteren hoe de meesters het doen. Hij zit in de studio, hij gaat aan het spelen. Martin Fonsen, de componist des Vaderlands. Die komt met een heel speciaal project naar Friesland daar. Hè? Ja, dat is ongelooflijk bijzonder. En ik ben zo blij dat hij kon en dat hij daar zin in had. Ik heb vaak zijn muziek gespeeld en ook heel vaak naar geluisterd. Welk instrument trouwens? Ik speel hobo. Ja, nog steeds? Ja, nog steeds. Okay. Ja. En zijn muziek is echt, als je het speelt of als je naar luistert, is echt een warm bad. Je voelt je direct thuis. En het is iemand die waanzinnig goed speelt. Op alle podia over de hele wereld staat. Met de meest fantastische artiesten om zich heen ook. En iedereen weet te boeien waar ze ook wonen en waar ze zijn. En hij werkt met dus dit soort professionals, maar ook met hele leuke amateurs die altijd heel enthousiast zijn. En dat gaan ze dus nu ook zondag 26 juni op City Proms doen. Ja. En in groot getal, ja, want dan meer dan 200 muzikanten zullen daar mij dan. Goed, meer informatie. Doe eerst nog bij de collega's van Open Udel binnen kwart. En wij gaan in kwart een lang interview over die muzikale voorkeuren. En waar is muzikaal in ieder geval die hart ik leidt. Dus wat dat betreft, er komt meer over City Proms, dames en heren. Maar screw het alvast in de agenda. De 22e wensje zet het al je uit. Maar natuurlijk de grote drukte op het Ceylon. En dat is in het weekend. En net stenen maar erin. Het is voor grut deel ik nog vergeet. Succes nog even met de voorbereidingen. Dankjewel. Ja, zenuwen of niet? Nee, heel veel zin in. Goed, hartstikke mooi. En we hier even horen Martin Fonsen. We praten straks met hem. Hij is het solo, maar op City Proms dus met een heel soort oren muzikanten. En dit is hij, live in Noorderwien.
Het is maar goed dat wij de pianoleslijn opknappen litten hadden. Dat hebben we heel goed die net EGM, maar die er echt verstand van had. Dus is Steinway en zo'n van, nou ja, als deze meneer spelen eerst, dan denk ik, ja, die verdient het echt een fantastische piano, een echte vleugel. Martin Fonse, maar hem blikken een beetje vooruit op het City Proms Festival. Hij is componist des vaderlands. Hij had een cv, maar eens op internet zien, ja, die ken ik in een programma net vallezen, want dat is ongelooflijk. Maar dat die spielekind, dat liet hij nou wel jaren. Hij doet straks nog een nummer, maar hij komt met een speciaal project naar Liauta. Martin, eerst maar even welkom, mooi dat je er bent. Ja, dankjewel. Het stuk wat je net speelde, wat voor stuk was dat? Ja, dat is een stuk van mezelf, een compositie van een jaar of, nou, ik denk een jaar of 8 geleden. Het heet Maria. Dat heb ik toen geschreven voor trompet en piano. En dat is inmiddels in allerlei verschillende bezettingen ter wereld gekomen. Remy van Kesteren, de harpist, ik weet niet of je wel eens van hem hebt gehoord, maar die heeft er een hele mooie tekst op gemaakt. En dan heet het Tomorrow Eyes. En dat heeft ook weer allerlei vormen van big band tot aan symfonieorkest heeft het al gekend. En ik speel het gewoon graag, dus het is een heel fijn stuk om mee te beginnen. Uit welke hoek van de muziek kom je eigenlijk? Is dat de wereld van de pianisten of de wereld van de componisten of uit de Havabra-wereld? Ik kom niet oorspronkelijk uit de Havabra-wereld. Dat heb ik altijd heel lang kunnen vermijden. Want ik speelde als kind dwarsfluit. En elk jaar kwam de voorzitter van onze plaatselijke harmonievereniging vragen of ik toch alsjeblieft in de harmoniewereld wilde meedoen. Maar dat is me niet gelukt als speler. Inmiddels heb ik wel veel voor geschreven hoor. En ik hou enorm van die wereld. Maar ik ben als pianist begonnen. En wat ik al zei, ik speelde ook dwarsfluit als kind. Dus ja, ik ben een beetje een gefrustreerde blazer. Dus toen ben ik ook maar gaan componeren. En heel veel voor blazers gecomponeerd. Okay. Dus ja, ik hou enorm van saxofoon, van trompet. De laatste tijd heb ik veel voor trombone geschreven. Dus ja, dat kun je dan als componist daarin kwijt. Hoef je het niet allemaal zelf te studeren. Maar ja, ik kom oorspronkelijk uit Zeeland. Maar ik wilde altijd jazzmuzikant worden. In ieder geval voor zover ik wist, speelde ik al dingen uit mijn hoofd en verzon ik eigen liedjes. En toen ik Miles Davis hoorde uit de jaren, eind jaren 70, begin jaren 80, had hij zo'n soort funk-rock band. En dat was ongelooflijke energie. Toen dacht ik, dat wil ik ook. En, echt verkocht? Ja. En Louis van Dijk heb ik heel veel zien spelen met het mannenkoor van mijn vader. En dat was ook een fantastische pianist. En die speelde overal doorheen. En speelde bijvoorbeeld Schubert. En dat was, mijn vader die zat in een heel goed koor. En dat koor zong Schubert prachtig, maar dan ging Louis van Dijk spelen. En die parelde daar dan doorheen, weet je wel. Dat was echt fantastisch. Dus toen dacht ik ook, dat wil ik ook later overal doorheen spelen. En daar heb ik mijn beroep van gemaakt. Heerlijk, wat een leven, wat een prachtig leven. Ja, en ik zie je ook genieten achter een vleugel als deze. Wat in de uitvoering, want je componeert voor verschillende instrumenten en orkesten. Dus eigenlijk in heel veel verschillende vormen. Maar qua uitvoering, je speelt het liefst op de piano? Ja, ook daar heb ik niet een eenduidig antwoord op. In mijn eigen band speel ik wel piano, maar ik heb ook een vibrandonion. Dat heb ik nu niet bij me, dat is natuurlijk dom. Maar ja, het is nou eenmaal zo, ik moet zo meteen aan mijn gitaar. Dus dat was iets te veel koffers. Maar dat is een soort
hele luxe houten melodica. Dus dat is eigenlijk een piano waar je doorheen blaast. Dus daar kan ik mijn 2 passies, blaasinstrument bespelen en pianist zijn, combineren. En ik heb ook een hele hoop keyboards thuis waar ik dan producties mee doe thuis in mijn eigen studio. Dus ja, ik ben wel pianist. Ik ben echt wel verknocht aan het instrument. Maar het heeft ook, ja, wat ik al zei, een blaasinstrument heeft weer zoveel voordelen. Dan kun je bijvoorbeeld een noot laten aanzwellen vanuit het niks. Een piano begint altijd met een attack, begint altijd hard en wordt dan zacht. Hoe zacht je ook speelt, het is altijd eerst een aanslag. En dat is leuk als je dus ook zingt of een blaasinstrument speelt. Dan kun je ook vanuit het niets beginnen. Je komt naar Leeuwarden toe met een speciaal project vanuit je componist des vaderlandschap, om het zo maar eens uit te drukken. Heb je al wat dingen gedaan, maar je komt naar Leeuwarden toe met het eerste echte hele grote project. All Together Now. Wat ga je precies doen? Wat ik precies ga doen, dat kan ik je nog niet vertellen, maar ik kan wel ongeveer een suggestie geven. Bij benadering. Ja, wat er bij benadering zou kunnen zijn. Ik heb als componist des vaderlands een opdracht gekregen om iets te verzinnen wat het land zou kunnen dienen als muzikant. En toen heb ik gedacht, ik ga naar elke provincie en kijken wat er nog, nou ja, bijvoorbeeld in het negatieve over is van het muziekonderwijs. Wat er nog aan harmonie en fanfare zit, wat er aan koren zit. Want mensen ik vind dat mensen moeten gewoon muziek maken. En er zijn ook heel veel mensen die het nog doen. Maar goed, de afgelopen 25 jaar, laten we toch even politiek maken, heeft ervoor gezorgd dat er heel veel bezuinigd is op kunst en cultuur. En dus ook op muziek. Dus er zijn heel veel kinderen die niet meer opgroeien met muziek. Wat ik ontzettend jammer vind. Of sterker nog, ik vind het echt een hele slechte zaak dat dat zo is. Dus ik ga een beetje in kaart brengen wat er nog wel over is. Want er zijn ook heel veel bevlogen mensen die wel met muziek iets doen. En ik heb dus een stuk geschreven en ik ga nu eerst naar de afdeling Noord. Ik heb het zo gekoppeld dat ik per project 3 provincies tegelijk aandoe. En dat heb ik All Together Now genoemd, omdat muziek, het maakt niet uit welke stijl het is. Het gaat altijd een relatie aan met andere muziek. Weet je wel, toonhoogtes zonder taal. Dat zijn toonhoogtes. En of je nou uit Syrië komt, uit Nederland, of uit Leeuwarden of uit Amsterdam, dat maakt allemaal niet uit. Die toonhoogtes zijn er en die gaan altijd een huwelijk aan of een relatie. En daardoor kun je naar elkaar luisteren. Dus ik heb een stuk geschreven in 12 delen, 12 provincies. En daar kan ook echt iedereen aan meedoen. Dus ik heb ook echt een stuk geschreven voor koor, voor harmonie, orkest, voor big band, voor 2 jonge solisten hier uit de provincie Floris en Annemijn. En mensen van het conservatorium doen mee. Dus ik combineer ook, zeg maar, verticaal de professional met de amateur. Want als je geen voorbeelden hebt, dan weet je ook niet wat je later misschien zou willen. En ik denk dat heel veel kinderen zeker veel muziek moeten horen. En niet per se om daar je vak van te maken, maar wel om te weten, oh, maar dat kan ook. En wat geweldig is dat als je dat kunt uitdrukken in muziek. Want ja, het gaat natuurlijk ook over emoties en over zeggingskracht. Al je te zien op de snijn bij City Proms. Er zijn al meer dan 200 oormeldings. Dus het wordt echt massaal op het Ceylon, op het podium, voor het podium. En onder leiding al van Martin Fons. Die nou ik weer bij u hier in de studio een nummer spelen zal. En ik ben blij dat hij er is. Joert de gast dus, Martin Fons. Live in Noorderwien.
Ja, Piekenvel. Martin Fonse komt dus naar Ljout, het City Promise Festival. Nou die het lineair achter de vleugel, maar dan had hij minimaal 200 muzikanten omheen. Dus nou ja, zie maar even op de site van City Promise om daar meer hoe te weten te komen. Ik ga naar een bijzonder optreden, dat weet ik nou al, want ze krijgen straks natuurlijk een productieurtijd van u. Rommeruf de band in de Friese muziekhistorie. Ik had het over de Security. Ooit bekend als de Social Security. Jos Heijer is een van de mensen die al jaren de waan is mijn muziek, met zijn tophole label, maar ook met de security natuurlijk. Waarom is het eigenlijk verloren van de social security naar de security eigenlijk? Je gaf net zelf al het antwoord. Je sprak het een beetje lullig uit eigenlijk. En daarom hebben we dat veranderd. U vond het te lullig? Het was een beetje te moeilijk, ja. Nee, maar op een gegeven moment was het ook tijd voor een andere koers. Hadden we een nieuwe plaat gemaakt en toen dachten we van nou, het is tijd om dat social weg te halen. Daardoor sprutsen trouwens, dat album, Comfort Share. Wat een prachtig album. Hij heeft er lang aan werken. We zijn wel een tijdje mee bezig geweest. Ja. De laatste paar jaar hadden we een heleboel nummers op de plank liggen. En die hebben we op een gegeven moment besloten van ja, er moet nou toch wat mee gebeuren. En toen heb ik het gewoon een beetje in elkaar gezet. En ik denk dat we, de oorspronkelijke tracks, er zitten een paar bij van al 4 jaar geleden of zo. Dus, beetje verzamelplaat bijna. Ja, dus zoiets is het ongeveer, zo zou je dat kunnen noemen. Maar uiteindelijk is het toch wel datgene wat we hier nu, wat we kunnen brengen, weet je wel. En wat ook gewoon wel een beetje in ons zit. Het is niet zo van dat het belegen nummers zijn of zo. Misschien juist wel gewoon belegen in die zin van een beetje gerijpt of zo. Maar goed, het klinkt goed en je bent nog eens jonge hoen bezig. Van de security van de Dieve Koorn uit de jaren 80, wat is daar nou van oer? Nou, iedereen of net? Dat staat hier gewoon. Ja, is dat exact dezelfde bezetting? Op Peter na, de toetsenman. Want onze toetsenman Martin, die het meeste gedaan heeft, die is een paar jaar geleden mee opgehouden. Maar voor de rest gewoon nog bij elkaar? Voor de rest. En Peter heeft ook altijd heeft een hele tijd meegedaan met de Happy Tunes, ons alter ego bandje, wat nog steeds speelt. Dus. Is er in de beleving een protofoor of is het eigenlijk nog steeds lekker oefenen, lekker noemen, schreeuwen en spelen? Ik kan me herinneren dat Klaas, onze gitarist, zei na een van die nummers. Een van die nummers die hebben we gewoon in 1 take opgenomen. En toen na afloop daarvan zei hij van, kijk, dit is nou typisch wel een rustig nummer. Maken we gewoon een enorme herrie en dit is dus typisch ons. De security. Ja. Album is uit, kun je gewoon bestellen? Je kan het gewoon bij mij... ja, dat is labelbaas, hè? Ja, ik ben labelbaas gewoon. Dus, nee, maar het is op Spotify natuurlijk of overal te beluisteren. Maar we hebben een kleine oplage gemaakt. Die is nou bijna uitverkocht. Dus als je nog die cd wil hebben, dan moet je er snel bij zijn. Op onze website kan je het wel zo vinden. Wat is het adres daarvan? Wat denk je? Tophole? Nee, de security. De security. www.thesecurity.nl. Ja. En dan zijn we bij Tophole zien, dat ken ik al iemand. Dat kan ook, ja, dat is ook goed. Ja. Kom maar spelen dus. Nou, hier in uw studio vind ik geweldig, want het is een geweldige naam uit de historie van de Friese popmuziek. The Security, live in Noorderwien. In the backseat of the bus, Tony wheel a shoestring on your knees. Between the chickens and the carrots, a young girl stares at us. Backpack hippies eager to be free. Then the engines burn in and the wheels start turning. It gets misty for a while, waving around the corner, then they're gone. TripAdvisor hotspots, making new friends with a smile, checking out volcanoes in the sun.
we'll be traveling. Serving customers outside in the rain. Another day of global warming. Too many simple things too hard to explain. Too many leaders infected with stupidity. Religious freaks say their God is the best. The need and the greed of the bonus bankers who pray for themselves and don't care about the rest. Of steel, and my mind is struggling with the way that I feel. Yeah. Another summer with burning flowers, a million dreams scattered in the dust. I don't believe in the final hours. I don't believe in God we trust. Ruthless armies march into infinity. Freedom fighters but rotten to the core. They rape and they kill for the sake of humanity. While I shout out loud, I don't want your war. And my hands are cold and lonely. And my feet are tons of steel. And my mind is struggling with the way that I feel. Yeah. Are cold and lonely, and my feet are tons of steel, and my mind is struggling with the way that I feel. My mind is struggling, oh yeah. And my hands are cold and lonely, and my feet are tons of steel, and my mind is struggling with the way that I feel. The way that I feel, and my hands are cold and lonely, and my feet are tons of steel, and my mind is struggling with the way that I feel, the way that I Ja, helden van de jaren 80. En ze bestaan nog steeds en ze spelen fantastisch. Kim Shin, de Security. Het album is nog even uit. Kun je gewoon verkrijgen via internet of Spotify. Ze gaan nog één nummer, maar ik neem alvast Oscar voor hem. Dit weer Noorderwien van deze weekend. Na je weekend ben we er gewoon weer. Radio en televisie. En wat mij onbelangrijk, graag dan. En dan nog één nummer van The Security. This is the room where the queen reads and writes, and this is the green marble hall, and there is the den of the sweet little princess with pictures of grandma on the wall.
garden with lilies and roses. The king drinks a beer in the bar. Over there is the spiral that leads to the cellar. The roof has the shape of a star. We are building a castle on a beach. It's such a beautiful day, and we're sure, pretty sure that our castle will stand the test of time. We won't be washed away. This is the room where the queen is dancing, and this is the door to her heart.